ben een hele grote fan van zijn olieverf schilderijen. Tot ik bij hem in het atelier kwam met de vraag, zou je een schilderij bij ons willen exposeren? Sam eigenlijk meer geporteerd was voor het exposeren van zijn tekeningen. Bij tentoonstellingen heb ik vaak wel veel schilderijen en een paar tekeningen, maar nu heb ik alleen tekeningen. Dat is zoveel mooier dat je echt je onderwerpt aan die tekening. En niet laat afleiden door de grote geschetter van theatrale schilderijen. Voor mij was het vooral de gevoeligheid, de emotie die erin zat, in een paar hele simpele lijnen eigenlijk. En dat imponeerde mij. En ook al omdat ieder schilderij vooraf wordt gegaan door een tekening. Die tekening zegt heel veel over hoe hij zijn schilderij aan gaat pakken, maar ook als een op zichzelf staand kunstwerk is het indrukwekkend. Ik werk naar de werkelijkheid, dus naar de waarneming. Dus ik pak de lijnen die ik gewoon voor mijn neus zie. Er zijn bijna altijd mensen. Het is één concentratie, het is één zucht. Het gebeurt ook maar in een minuut of 8 à 10. Dus je hebt ook helemaal geen tijd om na te denken. Een tekening gaat van het oog meteen naar de hand. Waar een schilderij ook heel vaak door het brein 6 keer op en neer gaat voordat het eruit komt. Een tekening, dat is gewoon één grote concentratie. Als een tekening slaagt, dan zeg ik ook altijd achteraf van ja, hij is schitterend, maar dan is het bijna alsof het buiten jezelf is ontstaan. Omdat ik heel veel projecten en blokken en thema's heb gedaan, is de tentoonstelling ook ingedeeld in blokken en projecten. Zoals het boekje East Burghold, wat ik met Marcel Meuring heb gemaakt. Dat zijn 21 tekeningen gemaakt in een Engels dorpje. Die hangen als één blok. Dus dat is ook een ding waar je naartoe getrokken wordt, omdat het grootste is en dat ziet er heel monumentaal uit. En dat is, als je mij zo vraagt, het maakt mij niks uit waar je begint, maar dat zou ik zeggen van ga daar eerst eens voor staan. We hebben ook gedurende de tentoonstellingen 2 momenten dat ik praat over mijn werk. De eerste zal plaatsvinden op 9 februari. Sam is een begenadigd spreker. Zij doet dit al graag, hè, zijn werk uitleggen en daarover vertellen. Je kunt dit min of meer zien als een meet and greet met de kunstenaar, waar je het hem van het lijf kunt vragen. Dan kom je echt dieper in de materie. Dus ik nodig iedereen uit deze prachtige expositie te komen bezoeken. Daar moet je naartoe.